Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor creativiteit in Zeeuw-Vlaanderen. En daarom zijn twee dames aangeschoven en die gaan zich even voorstellen aan de kijkers. Nou, goedenavond, ik ben Anouk Brugge, Anouk de homestylist. En woonachtig in? IJsendijken. IJsendijken. En naast jou? Arjelien van Dijken. Ik teken, schilder, werk bij Toonbeeld en woon in de polder van Waterlandkerkje. Oh, geweldig zeg. Zeg, hoe ben je zo aan creativiteit, aan die passie gekomen? Kun je er even iets van vertellen? Ja, dat is eigenlijk wel een verhaal van kleins af aan. Als klein meisje werd ik door mijn opa enorm gestimuleerd op het gebied van creativiteit. Mijn opa was kunstenaar, schilder, maakte mozaïeken, prepareerde vogels. Dus dat is ook wel iets wat je niet veel ziet in de streek. Nee. En ja, hij nam mij mee de natuur in. Hij was een enorme natuurliefhebber. En hij liet mij de natuur zien, ruiken, voelen. En ja, vertelde daarover, waardoor je het op een andere manier ging beleven dan dat je daar normaal doorheen zou lopen. En op die manier ben ik eigenlijk dingen anders gaan zien, waardoor je ja, de natuur of andere elementen ook anders kan gaan gebruiken. En wat was de naam van jouw opa? Gunther Prang. En waar was die woonachtig? In Nieuwvliet. In Nieuwvliet? Ja, dat is in Baverdijk. Ja. Oké, en jij, hoe kom jij zo aan die passie? Ja, daar moest ik heel erg lang over nadenken eigenlijk. Ja, vertel. Ja, want ik kende, Anouk had het verhaal van haar opa wel eens verteld. Ja. En toen dacht ik, heb ik ook zo iemand in mijn omgeving die zo echt sturend is geweest? Toen dacht ik, nee, dat is eigenlijk niet het geval. Maar ik denk toch wel dat het mijn opvoeding is geweest. En ik heb van huis uit, denk ik, wel meegekregen dat je niet altijd hetzelfde hoeft te zijn als de massa. Dus er is wel een soort ruimte in mijn hoofd geschapen voor flexibiliteit, creativiteit. Gewoon het ontwikkelen van een afslag naar links en naar rechts. Ja, niet altijd maar rechtdoor, Nee. maar gewoon heel veel zijwegen. Ja. En waar ben jij geboren? Ik ben in Bieselingen geboren. Dat is Capelle Bieselingen, Ja. aan de overkant, in Ja, hier. inderdaad. En nu in de polders van Waterlandkerkje. Ja. Laten we het even over de opleidingen hebben. Welke opleidingen heb jij gedaan? Ja, modehandel. Heel andere richting en later managementassistent. En ja, ik ben eigenlijk een beetje self-made interieurontwerper, Ja? noem ik het dan maar. Ja. En later ben ik mezelf wel gaan bijscholen, maar mijn basis was niet die kant op. Nou heb ik wel eens gehoord, als je creativiteit kan best op een school eigenlijk verminderen. Klopt dat? Ja, ik heb nooit een opleiding erin gevolgd, dus daar kan ik geen antwoord op geven. Maar ik heb wel gehoord dat het je bepaalde sturing kan geven. Waardoor je soms dingen niet zo vrij kan laten dan dat je het zelf, jezelf aanleert. Ja. Je hebt het goed verwoord wat ik bedoel. en jij, welke opleiding heb jij gedaan? Ik heb de Academie voor Beeldende Vorming in Tilburg gedaan. En daar kon je de docentenopleiding doen. Want omdat die kunstwereld, dat was bij mijn vader en moeder. Mijn moeder was juf en mijn vader werkte bij een loonbedrijf. Dus dat waren hele andere dingen. Dat was onbekend. En toen zei ze, ja, je kunt dat wel gaan doen, maar dan wel de leraaropleiding erbij. En, Kan ik me iets bij voorstellen trouwens. Hè? Ja, verstandig. Ja, toch. Ja, maar ik vond het wel leuk wat je net zei, dat eigenlijk tijdens een opleiding de creativiteit kan verminderen. Want dan had ik echt heel sterk, heb ik dat daar ondervonden. Maar dat ligt ook natuurlijk voor een deel aan jezelf. Als je de neiging hebt om aan behoeften of aan verwachtingen te willen voldoen, dan ben je daar heel erg op gefocust van wat verwachten ze van me, wat willen ze van me. En dan, dat is funest voor creativiteit, want dat moet gewoon uit jezelf komen en dat moet de ruimte krijgen. Ja, dat moet flowen, hè? Goed, jullie zijn ook nog in Engeland geweest, heb ik begrepen? Ja, ik heb er 6 jaar gewoond. En waar? St. Neots woonde ik en dat was een half uurtje met de auto naar Cambridge. Oh ja. En ik heb daar op de kunstmarkt gestaan met zelfverschilderd servies. Daar heb ik straks ook nog voorbeelden Foto's van? Ja. En jij? Ook Cambridge? Ja, ik ben afgelopen zomer mocht ik daar een summer school doen. En dat was voor mij wel een soort omslag. En wat houdt dat in? Dat was een opleiding om kinderboeken te leren illustreren. Dus ik heb eens teruggekeken naar de schilderijen die ik 20 jaar geleden maakte. En in die afgelopen 20 jaar. En daar vond ik een soort rode draad. En dat was eigenlijk dat het vaak kinderen tot de verbeelding sprak. En toen dacht ik van, ja, waarom moet ik nu
de grote kunst blijven maken. Terwijl ik eigenlijk gewoon veel gelukkiger word van kinderen blij maken. En verhalen vertellen met beelden waar kinderen blij van worden. Dus toen ben ik dat gaan doen. Oké, nou dan zijn we nou toe aan een aantal foto's, denk ik. Zullen we even naar het scherm kijken en dat we dan de toelichting krijgen? Ja, dat is goed. Nou, gaan we doen. Nou, laat de eerste foto maar zien. Ja, vertel. Nou, linksboven was mijn opa in de oude doos, zeg maar. Nou, rechtsboven zie je de preparatie van vogels die hij deed. Mijn opa kwam van De Bilt, van Utrecht. En dan had hij een buurman die dat deed. En die heeft hem dat aangeleerd. En toen was hij nog maar 18 jaar. Toen is hij op zijn 19e naar Zeeland gekomen. En toen is eigenlijk echt zijn creativiteit gaan bruisen. Een voorbeeld hiervan is een olieverfschilderij wat hij gemaakt heeft. Zijn grote voorbeeld was Henry Rousseau. Dat was echt zijn favoriet. En bovenin zie je een foto van mij en opa. Hij was toen 70 en hij wilde mij heel graag Henry Rousseau in een museum in Parijs laten zien. En daar zitten wij voor het museum op de foto. En je kan zijn stijl ook heel duidelijk terugzien in zijn olieverfschilderijen. En wat ik hier gedaan heb, is een oud schilderij uit 1969. Heb ik laten inscannen in België door een specifieke partij die dat kan. En dan heb ik het om laten zetten op plexiglas. En nu hangt het in onze woonkamer eigenlijk in een modern jasje. En dat is daar links gedaan met die... Ja, dat is rechts in de hoek. Ja, ik zie daar. Ja, dus dan is eigenlijk opa weer in een nieuw jasje gestoken, zeg maar. Oké. En dat vind ik wel heel mooi. Ja, de volgende? Dit zijn mijn ontwerpen van de crockery, zoals ze het in Engeland mooi noemen. Ik ben daar in de krant gekomen met mijn zelfgeschilderd servies. En daar had ik een prijs mee gewonnen om op de Cambridge Markt te mogen staan. En dan kreeg ik een jaar lang gratis een marktkraam op de kunstmarkt. En daar verkocht ik dan mijn eigen designs op servies geschilderd. Ja. En dan zette ik er ook een naam bij als dat gewenst was. Dus dan werd het heel persoonlijk. Helemaal goed. Ja, de volgende. Ja, dit ziet er lekker uit. Ja, dit was voor een breakfast bar in Cambridge, Bread and Butter. En die hadden blackboards nodig, want die openden net. En ze hadden mij zien staan op de markt in Cambridge. En toen kwam de vraag, goh, zou jij dat kunnen? En ik denk, nou, dat gaan we gewoon doen. Ja. Waarom niet? Dus ja, dat passeerde ook de revue. Zeg maar eens even tussendoor vragen. Hoe lang doe je nou over zoiets te bedenken en te schilderen en te doen? Het bedenken viel wel mee, maar de uitvoering was echt heel veel uren. Ja, maar heb je het dan over maanden of weken? Nee, ik ben daar een dag of 5 aan bezig geweest, denk ik. Oké. Ja, aan alle 3. Ja. Oké, de volgende? Ja, en toen was ik gestopt met het servies. En ik was eigenlijk heel erg zoekende van wat past nu bij me. Nou, toen kwamen de antieke meubels voorbij. Eigenlijk de vergeten meubeltjes die niemand meer wilde. Die kocht ik op eBay. En die schilderde ik op. En die verkocht ik dan weer in mijn winkel in Sint-Niets. Dan had ik inmiddels een winkeltje geopend waar ik dit soort meubels verkocht. En voor de kijkers thuis, welke is nou geschilderd dan door jou? Nou, die linksboven is de oude versie. Oh, ja. En daaronder is dan de geschilderde versie. Ja, hoe kan ik dat wel vragen? Maar ik ben linksboven ben ik opgevoed. En nou zie je allemaal linksonder, toch? Ja, precies, ja. Goed. En je zit dan rechts op je knieën en zo. Oh, de volgende weer, ja? Ja, nou, dit is eigenlijk de volgende stap. Ik ben teruggekomen naar Nederland. Wanneer was dat? Dat is 4 jaar geleden. 4 jaar geleden? Ja. En de geschilderde meubels die sloegen hier niet aan. Nee. En toen ik had een vakantiehuis in IJsendijk omgetoverd. Dat was eigenlijk een oude tandartspraktijk. En die hadden we omgetoverd tot vakantiewoning. En al die foto's gingen de media op. En toen kreeg ik aanvragen van mensen om interieurs te gaan doen. En zo is het eigenlijk allemaal een beetje gegroeid richting interieurontwerp. En wat je hier ook ziet is dat op de rechtse foto, dat daar staat ook een kast die ik dan geschilderd heb. Ik vind het heel leuk om oud en nieuw te combineren. Ja, merk ik het. Ja. En dan eigenlijk ook mijn oude vak terug te brengen in wat ik nu doe.
Ja. Dus eigenlijk meubeltjes die een emotionele waarde hebben of die niemand meer wil gebruiken. Nou, die pimpen we weer leuk in een passend interieur. Ja. Volgende? Ja, Kijk, daar is hem. Ja, dit is een voorbeeld van hoe ik nu mijn interieurontwerp doe. En dit is dus eigenlijk hetgene wat, alles is gepasseerd. En dit is nu echt wat bij me past. Dat merk ik aan alles. Ik word er helemaal blij van als ik ermee bezig ben. En als ik nou mensen uit moet leggen, hoe heet dit nou? Wat je nou doet? Dit is interieurontwerp. Ja. Dit is eigenlijk een boerderij die was helemaal gestript. En die heb ik ingevuld. En Dus dan maak je eerst een driedimensionale tekening. Ja. Met... Ja. En dan? Ja, zoals je ziet, bovenin is dan eigenlijk de 3D-visie van nou, zo kan het gaan worden. En dan daaronder zie je, als het ingekleurd is, hoe het dan uiteindelijk echt wordt. En dat begint dan allemaal met een moodboard. En die heb ik hier ook liggen. Zijn we er nou aan toe om die te laten zien? Dat mag. Ja, zal ik hem even vasthouden dan? Ja, eigenlijk begint het allemaal met een moodboard, een sfeerbord. Van nou, dit is de sfeer die ik voor jullie neer wil gaan zetten in de woning. Nou, daar maken we een 2D-plattegrond van dit zijn de maten van de ruimtes en dit zijn de maten van de meubels. En zo gaan we het inrichten. Dus dat is dan eigenlijk het zwart-witte plaatje wat je dan zag. En dan uiteindelijk gaan we deze implementeren in dat plaatje. En dan krijg je echt een 3D-visie van je toekomstige woning. Ja. Nog meer, wil je nog meer laten zien? Ja, ik heb nog wel wat voorbeelden van hoe van een moodboard naar een Ja, leg maar even toe, als je wil. Nou, dit is een voorbeeld van een Scandinavische warmte, heb ik het dan genoemd. En je maakt dan een sfeerbeeld van dit zijn de kleuren en materialen waar ik mee wil gaan werken. En als je die dan wegneemt, dan zie je een 3D-visie van nou, zo kan de ruimte gaan worden. En zo zie ik voor me hoe jullie daar kunnen gaan leven met die kleuren en die materialen. En ja, het mooie is dat de klanten, die vinden het gewoon heel fijn dat er geen verrassingen meer zijn. Ze zien hoe het gaan worden en daar kunnen ze naartoe werken. Ja. En ondertussen kunnen ze ook nog tussenstappen doen om input te geven. Absoluut. Okay. Ja, alles gaat in overleg. Ja, mooi. Ja. Goed, nog meer dat je zegt van... Nou, geen 3D-plaatjes meer, maar nog wel wat moodboards om wat verschillende sferen te laten zien. Dat ik dus niet in één sfeer werk, maar ik werk echt naar de klant toe. Waar de klant naar vraagt, daar maak ik echt specifiek een plaatje voor. Oké. Dat vind ik echt heel belangrijk. Dus ik kijk niet wat is er voorradig, wat is de trend. Nee, ik kijk echt naar de wensen van de klant en aan de hand daarvan gaan we aan de slag. En dan de laatste zeker? Ja, deze was voor een Zeeuws-Vlaamse boerderij. Vandaar ook een Zeeuws meisje erin verwerkt. En een zwarte labrisering. Ja. En het was een mevrouw met heel veel kleur en echt een pittige dame die de deur opendeed. Ja. En ik denk, dan moet hier een pittig interieur komen. Ja, dat kan niet anders. Ja, die mevrouw was super happy. Ja, super happy. Dat is het mooiste wat er is, hè? Absoluut. Mensen super happy maken. Nou, dat is waarom ik dit doe. Ja. Omdat het mensen blij maakt. En ik trek ze net even een beetje uit die comfortzone. En dan krijgen ze echt die wow-factor speciaal voor hun gemaakt. En, en dat maakt mij dan weer blij. Dat is eigenlijk waar ik het uiteindelijk voor doe. Ja, net als dat jij die smile van de kinderen graag ziet, zie ik dat graag van mijn klanten. Ja, ik snap het. Ja. Dat moet creativiteit doen eigenlijk. Hè? Nou, dan krijgen blij maken, krijgen we jou vooral. Ik ben benieuwd. Ja. Zullen we naar de eerste foto gaan? Dat is goed. Oké. Ja. Zo, wat een schatje. Ja, dat vond ik ook. Ja. Ik denk, die moet erin. Ja? Ja, ik had hem er echt in gestopt omdat die creativiteit van mij, die link ik echt aan mijn jeugd. Wat ik net ook al zei. Dus, en ik merk dat tijdens het hele proces, waar ik nu sta, al schilderend, zeg maar. Dus als het gaat over mijn werk. Zullen we naar de volgende gaan dan? Ja, dat is goed. Dan probeer ik eigenlijk toch constant terug te pakken naar mijn jeugd. Dus ik wil eigenlijk... Ja, ik ben een geluksvogel die uit een heel veilig warm nest komt. En in alles wat ik doe op schilder- en tekengebied probeer ik dat kind zijn. En dat gelukkige gevoel van vroeger, dat probeer ik vast te houden. En vaak heeft
dat werk voor mij ook wel iets naïefs. Dus, en ik word zelf ook heel vaak naïef genoemd. En in het begin vond ik dat wel eens vervelend. Ik dacht, nou, dat is nu toch ook weer niet helemaal het geval. Nou, dan heb je het weer. Dat pas je niet in dat patroon zoals we eigenlijk zou moeten zijn. Maar jij bent gewoon lekker jezelf. Ja, en ik ben ook gewoon naïef, denk ik nu. Maar dan wil ik ook graag zo blijven. Hè? Nee. Ja, maar ik kan me er iets bij voorstellen. Ik heb het ook wel een beetje, hè? Ja, de volgende. Ja. En toen, dus de volgende serie foto's die heb Zullen we links beginnen? Wat bedoel je met die linkse foto? Nou, dat zijn eigenlijk de kamers of de ateliers waarin ik gewerkt heb. Dit was mijn kamer in Tilburg. En dat vond ik een hele moeilijke periode ook op de academie. Want ik net als een beetje schetste van ik probeerde naar verwachtingen toe te werken. En dan kom je niet aan je eigen werk toe. En de middelste? Die middelste, dat is, om nog heel even terug te komen op die eerste, want toen er werd ook gezegd, je bent een blanco blad. Dus ik was eigenlijk nog letterlijk veel te jong om zo'n academie te doen. En ik dacht, nou, dat is wel mooi verbeeld in die lege lijst die ik toen zonder betekenis daar neer had gehangen. Maar zo was het gewoon. Dus, en die 2 schilderijen allebei, die heb ik wel in die periode gemaakt. Ik geloof het laatste jaar. En daar ben is dat ook je afstudeeropdracht dan? Ja, we kregen niet echt je moest je eigen afstudeeropdracht formuleren. Dus dit heb ik inderdaad voor mijn afstudeerexpositie gemaakt. Ja. En daar ben ik zelf wel tevreden over. Ik heb ook lang gedacht dat dit was wat ik wilde. Op doek schilderen en met olieverf. Want dat was het echte werk in mijn beleving. En dat zijn schilderijen van die rechter is heel groot. Die is denk ik 1,20 meter hoog bij 80 breed of zo. Dus dan heb je een beetje een beeld. En waar hangt die nou bijvoorbeeld dan? Ja, die zijn allebei verkocht. Maar toevallig. Die rechter is op Zeeuws-Vlaanderen gebleven. Misschien krijg je wel een telefoontje binnenkort. Nou, het grappige was, ik werk dus op toonbeeld. Hè? Ja, dat zei je. En ik was op een gegeven moment bezig, gewoon in een soort lessituatie. En toen kwam een collega van me, die kwam met een mevrouw die ik niet kende. En die zei, Arjelien, volgens mij heb ik iemand die een schilderij van jou gekocht heeft. Zo, dat hing in de kunst. Oh ja, het leek niet. En dat was er inderdaad. Dus ik heb er 1 keer getroffen. Dat was wel heel bijzonder, ja. Nou, de volgende. Ja. Dit was een situatie in Bieselingen, daar heb ik ook nog een jaar gewoond. En dat was zo rond 1997 en dat is chaos, hè? Dat zie je wel. Dus daar gebeurde wonen en werken in 1 kamer. En de katten liepen over de paletten en dat was alles door elkaar. Alles door elkaar. En ook in mijn hoofd moest gewerkt worden en eigenlijk wilde ik schilderen. En dat kwam niet tot een bepaalde evenwicht. En de foto, de middelste van bovenaf, dat is het kinderatelier bij Toonbeeld. In Terneuzen? Ja. En doe je ook nog schilderen ergens anders? Als docent. Ja? Ik heb heel lang hier in Oostburg ook lessen gegeven. Nederlandtheater? De Stichting Welzijn, toen in de Hoekzak nog. Oh, in de Hoekzak. Ja. Maar nu alleen nog bij Toonbeeld. Ja, mijn leven draait een beetje griezelig om Toonbeeld. Toonbeeld. Ja, maar ik heb ze er wel tussen gestopt, omdat ik in de afgelopen heel veel jaren ook bijzonder geïnspireerd geraakt ben door alle mensen waar ik mee gewerkt heb. Dus zowel de kinderen als de volwassenen, die ik nu nog steeds na 24 jaar dezelfde groep daar lesgeef. Daar heb ik zoveel van geleerd ook. Ja. Ik hoop zij van mij ook, maar ik van hen ook. Ik denk dat dat een wisselwerking is, toch? Ja, zeker. En die rechtsboven, wat is dat nou? Ja, nou dat vind ik zo aandoenlijk. Dat was van een projectje van 4 lessen wat ik hier in Oostburg afgelopen jaar heb gegeven. Dat was weer van een meisje en die is 6 jaar oud, denk ik. En dat is een beetje het fenomeen waar ik altijd tegenaan loop als docent tekenen en schilderen. Dat ik denk, waarom ben ik eigenlijk docent tekenen en schilderen als die kinderen zulke dingen maken? Daar hoef je eigenlijk als docent helemaal niks aan te doen. Je hoeft ze niks te leren. En liever niet, want het is zo'n schattig vogeltje wat daar is getekend. Hou er zo.
Het is eigenlijk dus alleen maar jammer als dat zo'n verantwoorde grote mensentekening wordt, zou ik bijna willen zeggen. Ik snap precies wat je bedoelt. Ja. En rechts onderin? En rechts onderin, dat heb ik even, ja, dat is dus even van het Vrij Textielatelier bij Toonbeeld. En dat wilde ik even laten zien om aan te geven dat dus vanuit verschillende disciplines daar een hele mooie, hoe moet ik dat zeggen, inspiratie op elkaar plaatsvindt. Dus het is niet alleen tekenen en schilderen, want daar heb ik het nu steeds over, omdat ik dat zelf doe natuurlijk. Maar ook die textielafdeling. Ook die materialen, ja. Ja, dat is heel inspirerend om daar dan andere mensen mee bezig te zien ook. En dan neem je altijd weer iets van mee. Ja, zijn er nog meer foto's? Denk het wel. Kijk eens. Dit is Cambridge ook. Waar, daar hebben we het net over gehad. Ja. Wat zie ik nou daar rechts onderin? Bij je 2 palen, wat is dat nou? Dat is Balthazar, onze oude hond. Ja. En die loopt op het strand. In Groede volgens mij. En ja, die caravan en die hond, dat zijn eigenlijk een beetje centrale thema's geworden in dat boekje wat ik in Cambridge heb gemaakt. Want daar ben ik dus naar die cursus kinderboeken illustreren gegaan. En daar moest je niet echt complete illustraties maken, maar meer een dummy. Een soort voorbeeldboekje van je verhaal en daar een soort schetsjes bij maken van de illustraties die je in je hoofd hebt. En dat strand van Groede, dat is uiteindelijk dat is de laatste bladzij geworden van het boekje. Dus, en dat boekje zien we dan tweede van links? Ja, dat is dat bruin inderdaad. Oh, ja. En rechtsboven die boeken, wat zijn dat? Het zijn eigenlijk alle boeken die me heel erg geïnspireerd hebben. En ik ben wel enigszins bijgelovig dat ik denk, als dingen verschillende keren op mijn pad komen, dan moet ik er iets mee. Oh. En die boeken die komen echt verschillende keren komen die terug. En vooral in Cambridge kwamen ze ook terug. The Secret Garden en De Gelukkige Prins ook. En dat is gewoon inspiratiemateriaal voor mij. Maar ook die caravan, onze tuin. Het ging over creatief denken natuurlijk, met het thema. En ik wilde die er even bij doen, omdat die caravan die is 10 jaar terug bij ons in de tuin geparkeerd door iemand. En daar was ik helemaal niet zo blij mee eigenlijk. En in die afgelopen 10 jaar wordt dat ding groener en groener. Ja, ik zag het. En heb ik me daar al echt zo vaak aan geërgerd en gevraagd van, kan die caravan niet weg? Maar die blijft. Okay. Het is en toen dacht ik, mens, nu kun je daar boos en zuur over worden, maar doe er iets mee. Ja. En dat vind ik de kracht van creativiteit, dat je op een gegeven moment iets, waar je in dit geval aan irriteert, kan omzetten naar iets positiefs. Ja, en dat probeer ik maar constant. Dat is eigenlijk mijn missie in het leven. Dat je probeert geesten te verruimen. Ja. Ik wil niet mensen goed leren schilderen of leren tekenen. Maar ik wil eigenlijk met de lessen die ik geef, proberen mensen zo ruim mogelijk van geest te houden. Passie, toch? Maken. Dat is de passie. Ja, dat drijft me. Zijn alle foto's benoemd, dat je denkt? Nee, er komt nog meer. Okay, daar komt de kater. Karel Kater, vertel. Karel Kater, dat was ook een soort mijlpaal. Ja, dat was met mijn man. Die ging een kunstgeschiedenisproject doen voor basisschoolleerlingen. En toen dachten we zo samen van, kunstgeschiedenis 2 uur lang, basisschool. Dat wordt misschien toch wel pittig. En toen bedachten we Karel Kater, die dan eigenlijk als een soort centrale figuur door die kunstgeschiedenislessen heen wandelde en allerlei dingen meemaakte. En dat was dus eigenlijk mijn eerste illustratieopdracht, die daadwerkelijk in een boekje is omgezet. Maar mag ik even, is dat ook een keer bij de Cultuurmenu's geweest? Ja, dat was een project van de Cultuurmenu's, inderdaad. Ja, want hier hebben een keer 2 kinderen gezeten en die hadden dat over dat project. Oh, wat grappig. Maar was jij de docent dan? Nee, ik was dus alleen de maker van die illustraties en mijn man, Jaap Clement, de vader van Tijl, die was de docent. Oh, oké. Ja, ik heb er ook nog les van gehad, gidsenteams in Vlaanderen. Goed, zijn er meer? Er komt nog meer. Go, kijk. Links beginnen? Ja, links, dat is mijn huidige heilige der heiligen, zou ik het willen noemen. Dat is een heel klein plekje en met uitzicht op de tuin, de vogeltjes fluiten om mijn oren als ik daar zit. In de polders van Waterlandkerk. Dat is echt zalig, ja. En daar maak ik nu in plaats van hele grote olieverfschilderijen, hele kleine werkstukjes, zo. En dan zie je er 3 van. Die links is klaar en de middelste ook. Dat is mijn zoontje Levi. En
die ligt te dromen. En de rechtse, dat is een schaap van buurvrouw Titia. En die ligt in de storm. Die is nog niet helemaal af, maar ik denk, ik doe hem er lekker bij. Lekker bij, komt gelijk hoor. Ja. Zo is dat, nou heb je de kans. Daarom. En was dit? Dat is een beetje, ja, dat is een vrijwerk noemen ze dat dan. Dus dat heeft niet zozeer met illustraties te maken. Dit is ook wel wat groter. Maar door deze schilderij ben ik eigenlijk weer lekker op dreef geraakt. En dat laat mooi zien dat je eigenlijk niet alleen met een kwastje en verf hoeft te schilderen. Want schilderen wordt vaak gedacht van dat is peuteren met een kwastje of het grove werk. Maar dit is gemaakt op zwart papier. Heb ik gebleekt met chloor en dat heb ik op karton geplakt en daar ben ik weer overheen geschilderd. En daar ben ik weer overheen gaan drukken met allerlei en daar ben ik overheen gaan plakken. Dus ja, nou ja, Anouk voelde zich helemaal happy met haar ontwerpen. Als ik zo bezig kan zijn met gewoon alles kan, dan is het goed. Ja. Goed. Nog meer foto's? De laatste. Kijk eens, de laatste. Ja, die wilde ik er even bij doen. En linksboven, dat is Levi. Dat is Levi, hè? Ja. En daarnaast? Levi is super geconcentreerd bezig. Ja. En die is mijn zusje aan het sminken. En dat vind ik dus zo prachtig als je mensen zo geconcentreerd en zo daarin op laat gaan in het creatief zijn. Dan denk ik, ja, daar gaat het om. Die middelste, dat is een tekening van hem. Ook een hele blije vogel. En een zelfportret is het, zei hij. En, en die daarnaast, dat is er dan weer een van mij. En ik wil niet uitsluiten dat die twee elkaar een beetje beïnvloed hebben. Want ik vind dat de een best iets weg heeft van de ander. Ik vind de rechter ook behoorlijk blij. Ja, misschien denken jullie daar wel anders over, hoor. Maar ik vond nee, ik word er echt blij van. Ja, ik ook. Nee, maar die kleuren en die vormen zo. Van, het is allemaal een beetje grillig, in de positieve zin. Beetje druk. Beetje druk ook. Ja. En die onderste? Nou, die onderste, daar wou ik mee afsluiten. Dat vond ik eigenlijk wel leuk, omdat Anouk en ik kennen elkaar van de Schuttershoek. Een geweldige basisschool in de IJsendijken. En ja, we zijn er allebei zo enthousiast over die school. En dit is een decorstuk wat ik gemaakt heb samen met Levi. Die heeft het middelste stukje geschilderd voor de Bonte Avond. En ik dacht, nou ja, dit verbindt ons eigenlijk. Het heeft ons samengebracht. Dus ik vond het wel leuk om dan tijdens deze uitzending zo dit af. Dus jij sluit hiermee af. En jij hebt eigenlijk haar genomineerd om hier aanwezig te zijn. Dan kunnen we elkaar allebei blij maken. Nou, ik vind het wel een blij programma geworden. Aflevering geworden is. Oké, zijn er nog meer dingen die jullie kwijt willen? Zeg van... nee, dan gaan we het mooi afsluiten. Ik denk dat iedereen moet proberen die creativiteit naar boven te halen door wat jij zegt, open te denken. Ja. Dingen anders te durven zien, anders te durven zijn. Ja. Ik denk dat dat heel belangrijk is, dat we niet zoals jij zegt in het gareel lopen, maar we mogen anders zijn, want dat maakt jou uniek. Ja, maar dat stoot je af en toe wel goed je neus natuurlijk, hè? Ja, maar dat maakt je ook weer een heel mooi mens uiteindelijk. Kijk, dat denk ik ook wel. Zullen we het daarmee afsluiten? Mag ik nog eentje doen? Natuurlijk! Ja. Gewoon een dreef. We zijn zo lekker bezig. En ik wil nog, en dat is een uitspraak van iemand anders. En ik weet niet eens meer van wie, maar ik gebruik hem regelmatig omdat ik hem zo mooi vind. Juist op Zeeuws-Vlaanderen, waar heel veel ruimte is, letterlijk, is ook heel veel ruimte voor creativiteit in de hoofden van mensen. En dat zou ik alle Zeeuws-Vlamingen mee willen geven. Ja. Maak er gebruik van die ruimte. Ja. En doe iets waar je gelukkig van wordt. Ja. En dan mag ik dan ook eventjes afsluiten, dus ook niet van mezelf. Als je niet achter de granies wil zitten, dan moet je een eigen kwekerij beginnen. Ja, maar eigenlijk zijn we er ook mee bezig, hè? Ja, dat is waar. Goed. Nou, beste kijkers, dit was echt een heel leuke, educatieve aflevering geworden over passie voor creativiteit. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Ik in ieder geval wel. En ik heb weer een hoop bij geleerd. En ik hoop dat heel veel Zeeuws-Vlamingen het advies van deze twee dames opvolgen. Toch? Dat zou leuk zijn. Oké. Hartelijk dank. Bedankt. Dank je wel, hè. Gewoon geweldig, joh.